Op basisschool De Oren in Twiesel hebben ze zo'n kwad iets nijs. De Frieske vreed. Een dag waar de Frieske taal centraal zit. Tijdens deze dag doeken leerlingen van groep 1 en met groep 8 in de boeiende lessen en activiteiten die ondersteunen bij het thema. De leerlingen binnen er enthousiast door. En wie ben nou Fries, dus ik vind het fijner om Fries te praten, want wie ben zelf net Nederlands, dus dan vind ik het echt fijner om dat Fries eruit te gooien. Ik vind het echt leuk om het Fries te praten in de klasses, want ons praten we altijd Nederlands, dus dat is echt leuk. Oh nee! Suriname op televisie. Wie praat ik gewoon in zijn eigen taal? Ons altijd Nederlands en daar vind ik zelfs niks zo aan. Susanne Seepma, lerares van groep 7 en 8, zet haar actief in voor het behoud van de Frieske taal. Jonken haar werk als lerares is ze ook belutsen bij de koepelorganisatie Noventa. Hier zet ze haar in voor de Frieske onderwijs op alle scholen. Het tawaaiing draagt bij aan het leven houden van het Friesk onder jonge bijen. Nou, ik ontwikkel je materiaal waar de collega's van Oorderskwam mee aan de slag kunnen en waar mijn collega's hier op school mee aan de slag kunnen. Ik ontwikkel je beleid daarbij van hoe kunnen we ervoor zorgen dat ons Fries goed staat op onze scholen en hoe zorgen we ervoor, want vanuit de provincie is toch wel een beetje de taak aan ons om in 2030 de boel op A-niveau te hebben. En hoe zorgen we ervoor dat we dat aanbod realiseren kunnen. En toen moest ik leren om Fries te schroeven, bijvoorbeeld. Toen moest een bericht naar iemand sturen en dan moest we proberen. En toen moest ik leren om dat dan Fries te schroeven. Doei!